Mevrouw, soja, bakken en braden, mevrouw, alsjeblieft. Alsjeblieft, 0% aan de mama geven, alsjeblieft. Halve soja, bakken en braden, mevrouw. Nee, halve soja, bakken en braden, ik ga voor de moeder de vrouw, alsjeblieft. Halve soja, bakken en braden. Alsjeblieft, mevrouw, 0% cholesterol en 100% plantaardig. En mevrouw, uiteraard. Alsjeblieft, halve soja, bakken en braden, 0% cholesterol en 100% plantaardig, alsjeblieft. Ja. Halve soja, bakken en braden, dat is die motorolie. Ja, dat is ook de motorolie inderdaad. Alsjeblieft. Halve soja, bakken en braden, alsjeblieft, dames. Wat dan zien, meneer. Alsjeblieft, halve soja, bakken en braden. Alsjeblieft, 0% cholesterol en 100% plantaardig, alsjeblieft mevrouw. Dat is volledig gratis, maar dat is altijd soja plankfoto. Ja, bakken is te braden, dus je moet dat wel aan de mama geven. Tenzij dat je gaat koken voor de mama natuurlijk, hè. Of voor een vriendinnetje, hè. Of vriendje, uiteraard, hè. Maar zeker niet op u. Nee, dat ga ik niet doen. Alsjeblieft, altijd soja, bakken en braden. 0% cholesterol en 100% plantaardig. Alsjeblieft, altijd soja, bakken en braden. Alsjeblieft, aan de mama geven. Alsjeblieft, halve soja, bakken en braden. Alsjeblieft, mevrouw. Halve soja, bakken en braden. 0% cholesterol en 100% plantaardig. Dat wil ik niet.